als ze dus liggen. Ik ben ook een keer tour draaien en dan met een lucht aan het schieten, zeg maar. Hoeveel minuten heb je nog? Oh, oké. Oh, heerlijk, ja, dat doe dat lekker. Ik wist niet dat die dingen in Taiwan gemaakt werden. Ja. Zij zo creatief zijn met die dingen, zeg maar. Dat is heel moeilijk. Ja, dat is zo mooi. Ik heb hem ook helemaal laten hoeven, zeg maar zo. Dat je echt gewoon... aan het doen en maar de wind is constant. Ja. Hij is moeilijk te landen, of niet? Nee. Oh.